Goedenavond, dit is het Zeeuwse nieuws van zaterdag 28 februari. De dermatologen van het ADRZ stoppen in mei met hun werk. De 2 artsen ervaren dusdanig veel werkdruk dat ze nu vertrekken. Als gevolg van dat besluit geldt een patiëntenstop voor mensen met niet-oncologische klachten. Volgens het ziekenhuis is oplopende werkdruk een landelijk probleem, omdat er steeds meer mensen zijn met kankergerelateerde klachten. Het traject is daar langer van, dus die hebben meer nazorg. Dus ja, weet je, er komen meer patiënten die aandoeningen hebben. Ja. En de trajecten zijn ook langer, dus de werkdruk wordt daardoor gewoon hoger. Het ADRZ is nu op zoek naar vervanging voor de 2 vertrokken artsen. Maar of dat op tijd gaat lukken is nog maar de vraag. Want de spoeling is dun in Nederland als het om dermatologen gaat. Landelijk staan er 45 vacatures open. En dat zijn er meer dan dat er dermatologen beschikbaar zijn. Voor patiënten die nu onder behandeling zijn, heeft de beslissing vooralsnog geen gevolgen. Zeeuwse gemeenten moeten tegen juli volgend jaar ruim 1000 extra opvangplekken regelen voor asielzoekers. Dat blijkt uit de raming van het ministerie van Asiel en Migratie. In heel Nederland zijn er 38.000 extra opvangplekken nodig. Zeeland heeft tot het einde van het jaar om de gevraagde plekken te verdelen over de gemeentes. Die hebben daarna een half jaar de tijd om de opvangplekken in te richten. En de overlast van hanen in de wijk Plan West in Zierikzee lijkt voorbij. De hanen waren gedumpt in de wijk en lieten in de nachtelijke en vroege uren goed van zich horen. Donderdagavond werd de eerste haan al gevangen en gisteravond de tweede. De hanen zijn inmiddels naar een opvang gebracht. Dat er hier in Capellebrug al maanden aan de weg wordt gewerkt, merken ze ook 5 kilometer verderop, in Heikant. Deze doorgaande weg in het dorp wordt namelijk gebruikt als sluiproute, tot groot ongenoegen van omwonenden. Ik ben er wel klaar mee. Dus de laatste maanden speelt dus dat we dus heel veel sluipverkeer van vrachtverkeer krijgen. En dan heb ik het niet over zomaar een klein vrachtautootje, maar echt opleggers met stenen, met containers, met gevaarlijke stoffen. En dan wordt er doorgedenderd. De meeste vrachtwagens mogen hier niet eens rijden. Het kan namelijk gevaarlijke situaties opleveren. Zeker omdat er geen stoep ligt naast de weg. Daarnaast zien omwonenden ook scheuren in de muren verschijnen. Die huizen zijn er niet op gebouwd voor het hele zware vrachtverkeer. Dus wat je nu ziet is dat het langs de kozijnen, wat alles afgevoegd is, dat gaat nu scheuren. Ik ben niet de enige, er zijn niet meer bewoners die er last van hebben waar de scheuren al in de muren komen. De buurt heeft al meerdere keren aangeklopt bij de gemeente. De gemeente Huls laat weten op de hoogte te zijn van de situatie in deze straat. Maar het nemen van extra maatregelen is lastig. Toch gaan ze hier een telslang neerleggen. Dan weten ze hoeveel vrachtwagens er door de straat rijden en op welke momenten. Zo kan er in de toekomst beter worden gehandhaafd. Omwonenden hopen dat dat handhaven dan ook echt gaat gebeuren. Want de weg in Capellebrug is pas in de zomer klaar. Op meerdere locaties in de provincie kunnen mensen vandaag gratis bomen en struiken ophalen. Zoals hier in Tolen. 6000 bomen en struiken staan hier klaar voor de mensen om op te halen, die ze thuis verder kunnen planten en gaan verzorgen. Het gaat om geredde bomen en struiken die op plekken stonden waar ze eigenlijk niet verder mochten groeien. Vaak gaat het om een locatie die gemaaid gaat worden of omgevormd gaat worden. Waardoor eigenlijk vaak van die soorten kapot worden gemaakt, daarmee verdwijnen. Ja, en dat is super zonde als ze nog een tweede leven en gewoon uit kunnen groeien bij mensen thuis. En toch ook weer een positieve impact voor de biodiversiteit. We hebben ook alleen maar soorten die inheems zijn. Die zichzelf dan hebben uitgezaaid en op die manier weer gered kunnen worden. Nou, dit gaat voornamelijk bij de paarden komen te staan. Dat de paardjes wat meer diversiteit hebben qua eten, ook in de winter. En dan mogen ze er af en toe wat van eten. Ja, dat zijn allemaal boomsoorten en struiksoorten die ik heb uitgezocht. Kijk, als je ergens heen gaat, je weet niet precies wat is. Dus heb ik uitgezocht wat ze hebben. Er is thuis een heel landgoed volgens mij, of niet? Ja, we hebben een grote boerderij. We proberen eigenlijk zoveel mogelijk natuur in de boerderij te brengen. Want ja, we moeten toch zuinig zijn op de boerderij, maar ook zuinig zijn op de natuur. Koploper Hoek speelt in de tweede divisie uit tegen Excelsior Maasluis, de nummer 16 van de ranglijst. En dus een degradatiekandidaat. Maar het begin is voor de thuisploeg. Murre laat de bal los en Quincy Tavares tikt na 3 minuten de 1-0 binnen. Het is regenachtig in Zuid-Holland en de donkere wolken pakken zich na een klein half uur spelen ook steeds meer boven Hoek samen. Want hier wordt het 2-0 door Devin Plank na 27 minuten. Hoek heeft een off-day, zeker defensief.
Want dit is 7 minuten na die 2-0. De verdediging ziet er weer niet goed uit. En dus komt er weer een grote kans voor Excelsior Maassluis. Deze keer is het Ashraf Madi die voor 3-0 zorgt. Vlak voor rust kan Hoek dan nog wel wat terugdoen. Dit is Van Houter. Dinsula terugleggen op Hamza Bouiroussiane. En die scoort de 3-1 en geeft Hoek wat hoop voor de tweede helft. In die tweede helft speelt Hoek ook wel beter dan voor rust. Het krijgt ook nog een paar goede kansen. Deze bijvoorbeeld voor Janilio de Nooijer, maar hij raakt de paal. Een aansluitingstreffer komt er niet meer voor Hoek. En dus wordt met 3-1 verloren. Hoek blijft wel koploper. We begonnen de dag vandaag met wisselend bewolkt weer en af en toe brak de zon nog even door. Zoals vanochtend ook mooi te zien was hier bij de Oosterschelde. Maar dat duurde niet heel lang, want al snel trok de bewolking weer dicht en in de loop van de middag kregen we te maken met buien, regen en ook een stevige wind. Die was krachtig, windkracht 6. En daardoor voelde het allemaal vandaag een beetje wisselvallig en koud aan. Vanavond wordt het droog en we krijgen in de loop van de avond en vannacht te maken met rustiger weer en ook brede opklaringen. En het kan flink afkoelen tot zo'n 3 tot 5 graden. Morgen loopt de temperatuur op naar 11 à 12 graden maximaal bij een matige zuidwestenwind. In de ochtend schijnt de zon nog, maar in de middag neemt de bewolking weer toe en krijgen we ook af en toe lichte regen. Gelukkig ziet het weer voor volgende week er een stuk vriendelijker uit. Het lenteweer keert terug. Maandag wordt een zonnige dag en dan kan het kwik oplopen tot zo'n 15 graden. En tot en met woensdag blijft het overwegend droog met vrij zonnig weer en temperaturen rond 14 graden. En dit was Zeeland Nu. Zometeen Zeeland de Week met daarin een overzicht van het Zeeuwse nieuws van de afgelopen week. Fijne avond.